Hallo allemaal, lezen voor de lijst. Hella S. Hazen, Heren van de Thee, 1992. De roman is een vorm van faction, een fictie gebaseerd op facts, op feiten. Waar bronnen ook in zijn geheel in zijn opgenomen. De bronnen die ze gebruikt hebben, staan er soms gewoon overgenomen in. Brieven van Rudolf Kerkhoven, de hoofdpersoon, het album van Jenny en tal van familiefoto's die beschreven worden. Het boek bestrijkt de periode van 1869 tot 1918. Periode van economische bloei en van technische vooruitgang. En dat blijkt ook in de roman bijvoorbeeld wanneer ze een telefoon krijgen. Het eerste motto van Bertha de Rijk en Karel van Kerkhoven, Bertha en Karel zijn de kinderen van Rudolf, hè? Het eerste motto slaat op het feit dat brieven van personen ons een beter inzicht geven in de tijd, in het verleden, hoe het vroeger was, dan wat ook. De personen en hun tijd gaan dan voor ons leven, komen tot leven als we die brieven lezen. Het tweede motto is een Frans motto van Labro. En dat komt neer op het volgende, dat een roman altijd waarheid en leugen combineert, de ervaring erbij betrekt, het bedachte en de biografie. Dus het slaat erop dat de schrijfster de vrijheid heeft genomen, zeker in die eerste paar hoofdstukken, om het fictieve karakter van een roman naar eigen inzicht vorm te geven. Dus die voorgeschiedenis van Rudolf van Kerkhoven voordat hij naar Indië gaat, die wordt door de schrijfster eigenlijk zelf fictief bedacht. En daar zijn dus daar is het kenmerkend voor faction, dat je er ook een groot deel van fictie in stopt. Dat je feitelijke dingen verbindt met fictionele zaken. Let op de bouw. Er wordt altijd op tentamen gevraagd dat die cyclisch is. Want het eerste is Gamboem, de eerste dag 1 januari 1873. En begint met hier. Ja, hier is de plek waar Rudolf dan zijn theeplantage wil gaan maken. Hier, zei hij hardop, staat er letterlijk. En dat tweede, het laatste hoofdstuk bedoel ik, is Gamboem, de laatste dag, 1 februari 1918. Waar Rudolf zijn schitterende, bloeiende, rijke plantage overziet. Die inmiddels dus enorm letterlijk gegroeid is. Geen woestenij meer zoals in het begin. En waar hij zijn leven over denkt aan het graf van zijn vrouw. En hij in zichzelf en tegen zichzelf zegt, en ook tegen zijn dochter Bertha. Hier, zei hij halfluid, hier. En wij vullen dan aan, wil ik sterven. Hier wil ik doodgaan. En dat hier, dat twee keer klinkt op de eerste dag in januari 1873 en op de laatste dag 1 februari 1918, dat sluit dan de cirkel. Daarom is dat een cyclische bouw. Prachtig gedaan. Tussen die twee momenten op Gamboem in, geklemd liggen de taferelen van voorbereiding van 1869 tot 1873, de ontginning van 1873 tot 1876, het paar van 1876 tot 1879 en het gezin 1879 tot 1907. Het boek is dus een vorm van faction en geeft een beeld van de pioniers, of zo je wil, de kolonisten, zoals Rudolf van Kerkhoven er een is, die met bloed, zweet en tranen een welvarend bestaan proberen op te bouwen, daar kei en keihard voor moeten werken, een leven vol ontberingen moeten leiden en tenslotte rijk worden. En het geeft het beeld van een ten diepste ongelukkig huwelijk tussen
Rudolf en Jenny. Dat is een van de dingen die het Rudolf Kerkhoven kost. Wat hij ervoor in moet leveren, om, zouden wij ook kunnen zeggen. Want het slechte huwelijk leidt uiteindelijk in het leven dat Jenny geleid heeft. Die uiteindelijk wel in welvaart is uitgemond, maar die jarenlang, decennia lang een beknibbelen was. En een vorm van leven die ze afschuwelijk vond, leidt uiteindelijk tot haar zelfmoord. Een zelfmoord die voor de familie verborgen gehouden blijft. Althans voor het grootste deel van de familie. Daarnaast krijgen wij een inkijkje in de levens in Indië van planterfamilies en hun onderlinge verwantschappen. De Holles en de Kerkhovens, die zijn ook met elkaar verwant. En zo zijn er meer verwantschappen van vaders en zonen die elkaar dan, zeg maar, plantages doorgeven. Maar er zijn ook ruzies. Geldelijke jaloezie is er, maar ook geldelijke ruzies zijn er, speelt een belangrijke rol in dit boek. En dwarsliggerij, maar ook doorzettingsvermogen en een ijzeren wil om die onderneming tot een succes te maken. Ook het rijke, volle leven met de natuur, dat zit allemaal in deze roman. Rudolf van Kerkhoven is in Delft opgeleid tot ingenieur. Hij wordt geboren in een familie met thee-ondernemingen. Dus hij, zijn bedje lijkt gespreid, maar het is niet zo. Rudolf verwacht door zijn vader in Indië op de rechterhand te worden van de rechterhand te worden op de plantage Arjasari. En daar te worden aangenomen als degene die de touwtjes in handen heeft. Maar dat gaat niet door. Hij moet ervaring eerst maar eens op gaan doen in de thee, op de theeplantage Sinagar van zijn oom Eduard, op de onderneming van zijn neef Adriaan Holle, waar hij zijn neef Karel Holle ontmoet, die hem leert dat hij de inlandse bevolking met respect voor de Adat en de islam tegemoet moet treden. De Adat is het gewoonterecht. Nooit geweld moet gebruiken en de arbeiders loon naar werken moet geven. Een heel idealistische planter is dat. Een heel idealistische kolonist. En die zegt dat tegen Rudolf. En Rudolf is ook van plan om dat zo te gaan doen. Karel die Holle exporteert de onderneming Waspada volgens deze principes. Thuis bij zijn ouders, we hebben het nu weer over Rudolf, thuis bij zijn ouders op Arjasari is geen plek voor hem gemaakt. Dus neemt hij tijdelijk op Sinagar waar zijn oom Eduard een Chinese njai heeft, een Chinese bijvrouw heeft, met drie kinderen die alleen allen worden erkend door hem. Dus je voluit worden erkend. Het gebeurde in Indië heel veel. Er waren veel meer, mannen dan Europese vrouwen. Dus die mannen wilden wel een vrouw hebben, maar kwamen dan vaak uit bij inlandse vrouwen. En ja, dat werd geen schande gevonden als je eerst een tijdje met een njai leefde en dan daarna een Europese vrouw koos. En dan verstootte je die njai maar, of je behandelde haar behoorlijk als je een beetje geweten had. Dus nogmaals, thuis is op Atjasari is geen plek voor hem. En op een gegeven moment, nadat hij een tijdje op Sinagar is geweest, gaat hij zelf op zoek naar land en hij komt terecht op Gamboen. De ontginning van Gamboen verloopt moeizaam. Hij moet ongelooflijk hard werken en het is daar nattig. En de vraag is dit wel een goed klimaat voor de theeplantage? Maar hij gelooft erin en hij zet door. En hij heeft financiers nodig. Zijn vader neemt een kwart van de financiering voor zijn rekening. Zijn zwager Van Zanten neemt ook een kwart. En hij zelf voor de helft. Dat zal hem later nog problemen opleveren als hij financiering wil voor verdere ondernemingen. Bij zijn zus Cato ontmoet hij zijn latere vrouw Jenny Rozengaarde. Kleindochter van de gouverneur-generaal Daendels,
Die is heel bekend in de Indonesische geschiedenis. Waarschijnlijk zegt het je niks. Maar van haar heeft, zeggen ze, heeft zij, van hem heeft zij, die Jenny, het nerveuze temperament geërfd. Die zou ze van de gouverneur-generaal Daendels hebben gekregen. En van die Daendels worden niet zulke goede dingen gezegd, omdat er veel mensen omgekomen zijn bij het aanleggen van de grote postweg in Indië. Onder zijn leiding. Maar goed, Cato die ziet het wel zitten om die Jenny te koppelen met Rudolf. En ze gaat als tussenpersoon optreden, want de vader van Jenny heeft gezegd, er wordt niet gevreden. En ook geen brieven geschreven, want ze is nog veel te jong, ze is maar 18. Jenny laat Cato dan haar dagboek lezen en dan kan Cato weer aan Rudolf schrijven. En dan schrijft Rudolf terug en zo leren ze elkaar kennen. Maar Cato selecteert wel degelijk wat ze de een van de ander laat, aan de ander laat vertellen. En ze laat voor Rudolf de sombere, pessimistische, depressieve kant van Jenny toch eigenlijk wel weg. Haar angsten en depressies bijvoorbeeld, daar heeft ze het niet over. Maar die zijn er wel degelijk. Uiteindelijk krijgen die twee elkaar, Jenny en Rudolf. En ze gaat, Jenny, op het zelfgebouwde huis op de Gamboen in de bergen wonen. En daar voelt ze zich totaal niet thuis. Het begint er al mee dat het huis haar heel erg tegenvalt. En ook de liefde blijkt niet van een hartstocht die haar altijd voor ogen heeft gestaan. Uit Jenny's dagboek lees ik een citaat. Ik verlang naar de liefde, maar er is een harde kern in wat de liefde heet. Zo voel ik het. Ik ben bang, en dat zou ik bijna willen onderstrepen. Die angst begeleidt haar op allerlei manieren. Maar ze zegt erachteraan, in voor- en tegenspoed samen zijn, ja, dat wil ik. Dus ze is wel van goede wil, maar het is alsof ze zichzelf in de weg zit. Jenny heeft zich nooit thuis gevoeld op Gamboen. Het klimaat is haar te nat. Haar huwelijk heeft niet die hartstocht gegeven die ze verwacht. Die je bij een huwelijk voorstelt. Een extra complicatie is dat ze door gebrek aan anticonceptie regelmatig zwanger is. En regelmatig met tussenpozen van een jaar. En dan het volgende jaar is ze weer zwanger. En er worden maar liefst 6 kinderen geboren. Rudolf, dan een meisje dat overlijdt. Dan Eduard, Edu, Emiel, Karel en Bertha. Dus dat zijn er heel wat. En dat put iemand ook uit. Wij zouden dat nu niet een gezonde situatie noemen. Maar ja, het gebrek aan anticonceptie in die tijd was een groot probleem, daar had de moeder van Jenny zelf mee te maken, die ook voortdurend zwanger was en meer dan 12 zwangerschappen meemaakte, geloof ik, of 11. Nou, in ieder geval een indrukwekkend aantal. Jenny twijfelt aan haar liefde voor Rudolf. Omgekeerd niet, ze weet wel dat hij van haar houdt, maar zij twijfelt aan haar liefde en ze verafschuwt het bergklimaat. De plek waar ze woont, het huis, ze vindt het allemaal niks. De eindeloze zwangerschappen, ze wordt verbitterd. Rudolf wil zijn gamboen verder uitbreiden, maar wordt door zijn vader en zwager, die met geld in de onderneming zitten en later door de erven als die vader overleden is, wordt hij tegengehouden en beknot. Hij gaat dan over van de thee op de quina produceren. Rudolfs vader sterft in 1890 en hij ziet zichzelf in die tijd als de belangrijkste pionier in de quinateelt. Maar hij wordt door zijn ouders niet als zodanig erkend, door zijn vader niet erkend ook. Nou, het gaat hem dan redelijk wel, maar hij leeft nog ongelooflijk zuinig en hij smeekt die aandeelhouders om zijn salaris te verhogen, om mee te doen en een financiële armslag te geven, maar dat weigeren ze allemaal. En dat wordt een bittere vete. Hij wil een aandeel van de erfkerk overkopen, maar ze weigeren. Het is ook veel te duur, vindt hij zelf, en dat zit hem dwars.
Hij besluit nu, onafhankelijk van de geldschieters en erfgenamen zelf, nieuwe ondernemingen op te zetten. En rond de eeuwwisseling, maken we dus een sprong in de tijd, bezit hij 3 nieuwe plantages. Is hij een rijke planter, een succesvolle planter ook. En kan niemand hem meer iets maken. Er wordt dan in het boek portretten uit het begin van de 20e eeuw beschreven. Die tonen hem als een rijk man, die Rudolf, naast een verbitterde vrouw. Want die rijkdom is voor haar te laat gekomen. Zij heeft wel bijna 2 decennia in armoede geleefd eigenlijk met hem. Om maar die plantentoestanden, de quina en thee en zo, om dat voor elkaar te krijgen, die plantages. Dat is het woord dat ik zocht, plantages te ontwikkelen. Maar nu is ze dan eindelijk geld en is ze in Europa overgekomen. En ze maakt ook wel een reis en zo, maar ze is een verbitterde vrouw geworden. Voornamelijk volgens mij ook doordat ze de liefde niet gevonden heeft en die foute keuze heeft gemaakt om daar in de berglanden te gaan wonen. En ze ziet al voor zich, straks worden mijn kinderen groot en dan zit ik daar weer alleen met die Rudolf. Wat moet ik toch? Voor de zakelijke ruzies is Rudolf van zijn familie vervreemd. Men verwijt hem van alles, dat hij hypocriet zou zijn, achterbak zou zijn, onbetrouwbaar en inhalig. Er is een hele verwijdering in de familie. Maar, zegt hij, ik heb alleen maar knetterhard gewerkt voor mijn ondernemingen en niemand benadeeld en zo eervol mogelijk gehandeld. Jenny's nervositeit verergert en verbittert en alleen pleegt ze uiteindelijk zelfmoord. Echt een dramatisch hoogtepunt, heel kort beschreven in die roman, door vergif in te nemen. Alleen haar vader, dus haar man, Jenny's man, Emiel, en de oude baboe Enko weten dat ze vergif heeft ingenomen. In 1917 wordt ze aan de bosrand begraven. De anderen denken in de familie allemaal dat het gekomen is doordat ze van nervositeit een hartverlamming heeft gekregen en gestorven is. Op 1 februari 1918 is Rudolf al heel oud en dan gaat hij nog 1 keer naar Gamboen en daar waar hij vroeger stond staat hij bij het graf van zijn Jenny. En dan overdenkt hij zijn leven, maar hij ziet in dat hij het allemaal anders had moeten doen met Jenny. Dit is de prijs die hij heeft moeten betalen, dat hij haar zo behandeld heeft. En hij ziet ook in dat hij die zakelijke meningsverschillen die hij had met de familie, dat hij daar wat milder had moeten zijn. En de veten die daarop volgden, dat hij die eigenlijk niet zo had moeten uitspelen. Heeft hij terecht alles opgeofferd aan zijn geldingsdrang? Zijn leven, het hare, dat vraagt hij zich af en ik denk van wel. Ik denk dat hij alles heeft opgeofferd om die plantages maar te vergroten en te verbeteren en daarin te slagen. Hij is te dominant geweest. Hij wilde zelfs, klein detail, het geld dat Jenny gekregen had bij het overlijden van een van haar ouders, dat ze als spaarpotje wilde gebruiken, heeft hij beheerd. Hij heeft het dominant in bezit genomen, als het ware, in de zin van in beheer genomen. En heeft er dan wel meer geld van gemaakt. Maar hij had haar misschien moeten geven om zelf dat geld te beheren en te gebruiken wanneer ze dat wilde. Behalve de zelfmoord van Jenny is er nog een dramatische gebeurtenis. De zus van Jenny, Marie, zag met ledenogen aan hoe haar moeder van Rozengaarde meer dan 10 zwangerschappen doormaakte. En die had gehoord dat de inlanders op de markt een kruidenmengsel verkochten om de lust van de man te verminderen.
Ze gaat naar de Inlandse markt en koopt daar kruiden die de lust van de man, de seksuele lust van de man, sterk verminderen. En ze hoopt daardoor dat die moeder niet voortdurend zwanger zal zijn. Later hoorde ze dat dat mengsel dat ze haar vader in de koffie, geloof ik, of in de thee toediende, ook het hart doet stilstaan. En laat die vader nou overleden zijn aan een hartstilstand. En dus kun je je afvragen of zij daar de hand in heeft gehad. Dat blijft open in de roman, maar ik vond het wel een saillant detail. En daar heb je weer die anticonceptie die ontbrak. Dat was echt een ramp voor vrouwen en voor de ontwikkeling van vrouwen. Zowel Rudolf van Kerkhoven als de andere planters behandelen de plaatselijke arbeidskrachten redelijk voor koloniale begrippen. En dit boek belicht dus vooral de ontberingen die de kolonisten zelf moeten leiden in de thee en de kina. Verder valt de ondergeschikte rol van de vrouwen hier dus op, die vooral moeten lijden onder het ontbreken van een behoorlijke anticonceptie. Alleen Cato heeft een kinderloos huwelijk, tot haar grote verdriet. En zij werpt zich dan ook op als gouvernante van de kinderen van haar zus. En enige tijd zijn ook kinderen van Jenny bij haar. Als historische figuur komt Daendels, zoek het maar eens op het internet, in beeld, die de grote postweg op Java heeft laten aanleggen. Op zichzelf een bewonderenswaardig project, waar het niet dat de mensen bij omkwamen. Maar behalve Daendels komt ook een jullie misschien bekende figuur in het boek voor, namelijk Eduard Douwes Dekker. En dat is dezelfde als Multatuli. En in het begin van de roman gaat Rudolf naar een oud-oom en van de Hucht. En die zegt, ja, het is eigenlijk die via Tine van Wijnbergen, zijn vrouw, de vrouw van Douwes Dekker, is dat is een aangetrouwde neef van ons. Douwes Dekker, de schrijver, Multatuli, die door Rudolf wel bewonderd wordt, die is een aangetrouwd door Tine van Wijnbergen, die de familie is van de familie van de Hucht. Hij wordt weggezet, die Multatuli, als een fantast en een charlatan. Hè? Terwijl hij dé schrijver is van de klassieke roman over Indië, waar het zeg maar uitbuiten van inlanders centraal staat. Maar goed, dat komt in deze roman dan ook niet als motief of thema voor. Dus wat dat betreft verschijnt hij daar even in de geschiedenis van die familie. Ja, wat het genre. Heren van de Thee is een historische roman, want het is gebaseerd op historische gebeurtenissen en veel daarvan is dus fictief aan toegevoegd. Fictie is eraan toegevoegd. Het is een roman over een familie, de Kerkhovens, de Holles, of over families, kan je misschien wel zeggen, een familieroman dus. En het is een biografie van Rudolf van Kerkhoven en vooral Rudolf van Kerkhoven en dan Jenny, die natuurlijk ook in die biografie voorkomt. Wat is, zie ik als het thema? Nou, dat zit hem in die cyclische bouw ook. Hier, zei hij halfluid, hier wil ik begraven worden. En het begint ook met, hier wil ik mijn theeplantage vestigen. Dus het is de verbondenheid van de kolonist met zijn land. Maar je moet daar iets bij zeggen en wel dat het een prijs kost, dat hij daar een prijs voor moet betalen. Dus dan wordt het de verbondenheid van een kolonist met zijn land en de prijs die daarvoor betaald moet worden. En dat is het laatste hoofdstuk, die laatste twee bladzijden, mag je als je het boek nog hebt best nog een keer lezen. Dan lees je wat hij allemaal heeft moeten betalen daarvoor. Een paar motieven noem ik nog. Het gaat natuurlijk over de roman op een prachtige manier, een historisch inkijk in het koloniale leven en de opvattingen, levensopvattingen en de manier van leven van planters. En dus het gaat over het koloniale leven, Tempu Dulu, de goede oude tijd in Indië. Het gaat over, technisch gesproken, over de theecultuur, over hoe verbouw je die thee en
wat komt daar allemaal bij kijken? De fabriek en het. Er worden allerlei dingen uitgevoerd met die thee. En er wordt uitgelegd hoe dat gaat. Dan de tegenstelling tussen het verindischen en het Hollands blijven. Dus als je daar bent in Indië, blijf je dan de Hollandse gewoonte volgen, zoals de Kerkhovens, de vader en moeder van Rudolf, doen. Of verindisch je helemaal, hè, zoals de Hollers doen. En dat was vaak een keuze. Of zit je er een beetje tussenin? Ik denk dat Rudolf van Kerkhoven er een beetje tussenin zit. En dan staat achter op de flap de Indische natuur een belangrijke rol. Die is misschien wel zelfs een personage als het ware in deze roman. Rudolf gaat op een gegeven moment zelfs op jacht om panters te schieten. Het oerwoud in en die prachtige groene zee, die zee van groen aan. En die prachtige natuur van Indië wordt ook in dit boek heel mooi beschreven. Het is een roman waarbij ik een blad erbij moest houden om al die familierelaties uit elkaar te houden. Wie is nou precies wie? Dat is misschien een beetje een nadeel van deze roman. Je moet heel goed lezen van welke familie zijn we nou. En nou ja, uiteindelijk komen dan Rudolf en Jenny. Als die samenkomen, dan wordt het wat rustiger wat dat betreft. Dat vond ik het enige nadeel. Maar daar hou ik zelf niet zo van. Dus dat je dan de moeite moet doen om al die families uit elkaar te houden. Dat is het enige bezwaar dat ik tegen het boek heb. Voor de rest vond ik het fantastisch van binnenuit verteld. En nu ook eens een keer de positieve kant van de Nederlandse aanwezigheid in Nederlands-Indië belicht. Hè? Want die hebben natuurlijk heel wat tot stand gebracht, die planters. Die hebben dat land in cultuur gebracht en voor heel veel werkgelegenheid gezorgd. En als ze dat een beetje netjes deden en gewetensvol, dan betekende dat voor de inlanders natuurlijk ook werken en inkomen. Dat was het weer voor deze keer. Ik dank je wel voor je aandacht. Als je het goed vond, mag je het liken. Tot ziens.